Yo mensen, vandaag gaan we kijken naar een best cool product, namelijk de Turtle Beach Air Force P11. Dit is een gaming headset. Ik heb al heel lang geen gaming producten meer gedaan en sowieso niet echt veel met gaming producten gedaan. Dus laten we maar gaan kijken naar deze super coole headset. Zoals al gezegd, dit is de Air Force P11 en dit is een best coole headset. Het doosje staat vol met specificaties van dit product, maar dat boeit ons natuurlijk helemaal niets. Yo. Yo. Yo, leuk voor je huis. Zoals al verteld, dit doosje, daar staan heel veel specificaties op. Maar wij gaan gewoon even binnen kijken naar de headset. Er zitten hier nog wel plasticjes voor. En aangezien ik hier geen mes heb liggen op mijn kamer. En ik weet dat dit allemaal enorm verbazend voor jullie zou zijn dat ik geen mes op mijn kamer heb liggen. Maar tot mijn spijt, nee. Ik vrees dat mijn ouders het ook redelijk eng zouden vinden als ik hier een mes zou hebben. Dus ik ga het maar gewoon openen met mijn sleutels. En ik heb altijd een soort van wedstrijd tegen deze plasticjes. Maar laten we maar eens gaan kijken, want ik geloof dat ik ze doorgehaald heb. Huh? Oké mensen, wat hebben we vandaag geconcludeerd? Rutger is een Mongool en kan zeker niet een doosje openmaken. Niet binnen 20 seconden in ieder geval. Maar laten we maar eens gaan kijken. Dit is best cool gepresenteerd. Dat doosje hebben we hier, die gooien we gewoon weg. En wat we hierin vinden is de headset zelf. Die zit in dit coole rode verpakkingje. Dus laten we eens gaan kijken of ik wel slim genoeg ben om deze open te maken. Hierin vinden we dus de headset zelf. Die vastzit met allemaal van die irritante kabelvasthouddingetjes. En laten we maar eens een kijkje gaan wagen. En zoals we nog steeds zien, een bad eend kan sneller deze doos openmaken dan ik. We vinden hier allemaal coole boekjes die je toch niet hoeft te lezen. En we zien hier, tada, de Air Force P11. Dit is allemaal erg leuk, gooien we ook aan de kant. Net als dit. Wat we hier vinden zijn een aantal coole kabeltjes. Dit, mijn vrienden, zijn Tulip RCA kabels. Dit is de headset zelf. De headset moet redelijk accuraat geluid geven en moet horen wanneer je aan het skypen bent en wanneer je aan het gamen bent. Daarnaast heeft de headset ook een bassboost functie en een microfoon aan de voorkant. Wat we hier zien is de speciale versterker die de headset heeft en een lange kabel, zodat je niet heel dicht bij je computer hoeft te gaan zitten. Dat was het voor deze video. Laten we maar doorgaan naar de supercoole outro. Yo mensen, heel erg bedankt voor het klikken op die like knop en op die abonneer knop. Ik waardeer het heel erg. Tot in de volgende video.